Welkom. Welkom bij deel 2 van het programma waarin televisiemakers hun meest geslaagde fragmenten van eigen commentaar voorzien. In de komende drie kwartier zien we onder meer André van Duin met zijn favoriete sketches. Van Duin, waarom zijn jullie in vredesnaam met z'n tweetjes? Waar zijn de andere kinderen? Ja, die hebben ze denk ik vergeten te schilderen. Die staan er niet op. Op die manier willen zij allemaal een bijdrage leveren aan de actie Stop AIDS Now. Een Nederlands initiatief waarvoor 5 organisaties op het gebied van ontwikkelingssamenwerking de handen in één hebben geslagen. In de hoop dat u meedoet in hun strijd tegen de grootste epidemie uit de geschiedenis van de mensheid, de ziekte AIDS. Doel van deze... We moeten het de laatste tijd doen met herhalingen. En ja, vooral met de Dik voor Mekaar show. Op de radio, ja, daar ben ik ontzettend gelukkig mee dat het zo aanslaat. Dat had ik niet verwacht hoor. Want we zijn 15 jaar geleden gestopt met de Dik voor Mekaar show. Dus ik denk, nou dat lukt nooit meer. Want al die mensen die toen geluisterd hebben, die zijn er dus niet meer. Tenminste, niet als luisteraar op Hilversum 3 of Radio 3. Radio 3, maar ze zijn er nog. Tussen hebben ze een heleboel nieuwe figuren. Ja, Henk Dullens heb ik al gehoord. Henk Dullens. Goedemiddag, we zijn aanwezig. Maar ja, is een beetje gebaseerd op zoals de gemiddelde televisiepresentator. Goedemorgen, meneer Van Duin. We hebben allemaal zo'n goedemorgen, dan zijn we weer. Geweldig dat ik hier tot u mag spreken. Hè? Ja, praat ik zo dan? Nou, jij nou even niet, maar er zijn er toch een heleboel die dat wel hebben. Hè? Ja, en dan hebben we nog Wietse van de Bakfietsen. Ja, die belt steeds op, ja. Dat is een man die niet goed, een soort, hoe moet ik dat zeggen? Televisiepresentator. Ja, eigenlijk. Het is eigenlijk wonderlijk dat dat qua jongensprogramma zo lang bij de NCRV kon, hè? Dat kon ik helemaal niet, maar ze luisterden bij de NCRV niet meer, want we hadden allemaal dingen in het... ik weet nog goed dat we hadden... Dikke Leo, niet te vergeten, Dikke Leo, die zit er nu ook weer in. Die was vroeger een beetje loesje notaris. Die deed dus allemaal loesje handel daarbij. Dus die zat ook in de pornohandel. Nou, voor de NCRV toen de tijd. Hè. Ja. Ook, want er was ook nog niet zoveel video, dus je had dan nog de porno-video 8 filmpjes. En dan had Dikke Leo altijd zo'n lading voor ome Joop. En de NCRV hebben ze dat nooit begrepen, want dan hing er op de ledendagen van de NCRV, waar alle leden kwamen met vergaderingen van de hoe heet dat, zo'n afdeling die dan ergens voor is. En er hingen grote posters van Dikke Leo, ook NCRV. Fantastisch. Je zei het trouwens, een prachtige zin net. Ook op radio hoef je niet alles te laten zien. Dat is nog steeds onveranderd, dat is nog steeds zo? Nou, dat is zo fijn. Kijk, met televisie moet je natuurlijk, als er een muur omvalt of als je iets wil laten ontploffen, dan komt wat voor kijken. Hè. Repetities en brandweer erbij en weet ik veel, een toestand. Maar ja, op radio zet je een cd'tje en je maakt de mooiste ontploffingen en onder water. En je kan overal naartoe met geluid. Ja. En het is ook veel leuker eigenlijk, want je laat het imaginaire voor de luisteraar. Hè? Chique woord. Af en toe heb ik dat wel eens hoor, maar vraag niet of ik het nog een tweede keer wil zeggen. Nou, we hebben een fragment uit de oude doos, maar het is mij altijd bijgebleven als iets enorms leuks uit de tijd van de revue nog. Een beetje vrouw onvriendelijk woord, maar goed. Okay. Ja, mag. Ja. ik denk 25 jaar oud. En, wat, van Dik voor Mekaar? Nee, gewoon van een van je revues nog. En het was echt een ingespeelde scène natuurlijk uit die tijd. Hè, want je had dat een paar honderd keer gedaan en dan kwam het pas op televisie. Goedemorgen jongelui, wij gaan beginnen op het punt waar we gisteren gebleven waren. En ik zou jullie graag, Van Duin, waarom zijn jullie in vredesnaam met z'n tweetjes? Waar zijn de andere kinderen? Ja, die hebben ze denk ik vergeten te schilderen. Die staan er niet op. Oh, zeker weer een van jouw grappen, hè? Ja, ik denk het. Snap niet waar je de moed vandaan had om nog grappig te zijn met een rapport waarop niet één voldoende stond. Ja, wacht even, foutje. Ik had een 8, hoor. Had jij een 8? Ik had 1 8. Mag ik weten waarvoor? Voor verzuim. Als jij zo doorgaat, dan ga jij de klas uit. Nou, dan ga ik maar vaak. Nee, blijf zitten. We zullen het hebben over het opstel wat ik jullie heb opgegeven voor vandaag. Een opstel over het huisdier de kat. Een opstel van minimaal 50 woorden. Van Duin, je zit er zo gezellig bij, mijn spulletjes. Lees jij jouw opstel maar eens voor? Van over de kat? Juist. Ja. De kat. Nee, dan gaan we naast de bank staan. Nou, het gaat zo ook wel, hoor. De kat. Naast de bank, schiet op. De kat. On the bubble, de kat. On the bubble, bubble. Dat heb ik ook! Onze buurvrouw was haar kat kwijt. Juist. Dus deed ze de deur open en riep... Poes, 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 poes. Poes, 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 poes. Poes, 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 poes. Zee op, zee op. Zee op! Wat is nou zee op?
Precies 50 woorden. Spel jij eens even het woord verkeerd. Gewoon... Verkeerd, ja. Ja, kom maar. Ja. V, ja. V, E, E, R. Telefoon. Nee. V, E, R. En dan? En dan? En dan? Is er koffie? Ja, van even geleden. Corrie van Gorre was erg goed daarin, hè? Fantastisch. Die zat muisstil naast mij. Echt mooi, zo, hè? Ja, haast niet te zien ook. Niet te zien. Nee. Nee. Maar het is alsof je naar een wildvreemde zit te kijken, volgens mij. Ja, dat is inderdaad, ja. Maar Frans is daar goed in ook, hè? Ja, fantastisch. Ja. Het is uit de tijd dat je nog wel ambitieus was, want tegenwoordig zeg je maar steeds, ik ben niet geboren om te werken. Nou, kijk, ik doe het al zo lang. Ik ben begonnen op mijn 17e en ik ben nu 54, dus ik doe het al 6, 37 jaar. Dus dan moet je, kijk, ik zie ook zoveel mensen om me heen met allemaal met die burn-out, weet je wel. Dat wil ik ook niet meemaken. Dus je moet ook een beetje proberen een leuk leven te hebben, toch? En dat heb je. Ik heb een hartstikke leuk leven, ja. Dit was de scène die ik gekozen had, maar jij zei, ja, we moeten toch nog één keer tuut de minuut van Ruud laten zien. Want dat vond jij leuk. Nou ja, dat vind ik. Ik vind dit ook leuk, hoor. Maar ik vond, dat zat in de Jaap Aap Show, geloof ik. En die maakten we thuis helemaal zelf. Toen was het Dik van elkaar zo even gestopt. En toen maakten we Animal Crackers en de Jaap Aap Show. Die ook thuis in datzelfde botenloodje wat ik had, zo'n klein hokje. Want het liefst werk je gewoon thuis. Ja, vind ik heerlijk. Doe nu ook weer met Dik van elkaar lekker thuis. Ja. Met Ferry samen zitten te knoeien en te schuiven en te doen. En dat deden we, maar toen deden we dus met televisiebeelden erbij. En dan hadden we Ruud Lubbers geïntroduceerd. Dat was dan alleen maar het plaatje van Ruud Lubbers met zijn mondje ingekiet. Net zoals we Jaap Aap maakten. Dus alleen het mondje met een beetje met een viltstiftje. En die kon daar zeggen praten. Ja, weet je, die was toen nog heel populair, die Ruud. Ja. Daar heb ik altijd zo erg om gelachen. Maar ik ben misschien de enige, hoor. Nee, want we zagen het in de repetitie en het blijft onverminderd goed. Oh, toch? Ja, ik kan je geruststellen. Even kijken, attentie even, repetitie. Repetitie van die minuut van Ruud. Ja, iedereen klaar naar beneden, daar gaan we. Attentie, boven ook. Ja, daar zijn we allemaal. Je weet de tekst, Ruud. Beginnen dus, hè. Ben ik te horen? Kan de regisseur mij ook horen dan? Ja, natuurlijk hoor ik, ja. Jammer genoeg. Ja. Attentie, daar gaan we, hè. Even repetitie. Daar komt ie. Nieuwe weer, hè. Ja, ons allemaal. Goedenavond, dames. Kan ik al beginnen, hè? Luister dan als ik het zeg. Oh, ja. Daar gaan we, attentie. Hoe begint ik ook alweer? Hoe was die tekst ook alweer? Wat zeg ik in het begin? Dag, dames en heren, daar ben ik weer. Is dat het begin? Ja, dat is het begin. Nou, daar gaan we, hè. Nou, dames en heren. Ja, dames en heren, daar ben ik alweer even. Wacht maar. Het moet iets... dat leg aan mij. Ik doe het nog een keer. Ja, maar leg aan mij. Ja, dames en heren, daar ben ik... Wacht nou maar, het moet glijerig zijn. Oh ja, natuurlijk. Ja, hij moet mee glijden natuurlijk. Ja, een soort paal in de schot. Ja, begrijp hem hoor, daar kom ik. Ja, daar gaan we. Ja, dames en heren, daar ben ik al. Daar kan het iets minder. Natuurlijk is dat te veel. Gewoon lekker. Dag, dames en heren. Zien ze mijn gleufie goed? Zien ze mijn gleufie goed te zien? Wat is er nou voor onbollen? Hier. Schiet nou maar lekker op. Ja, dat het lekker overkomt. Ja, we hebben je gleufie gezien. Ja, schiet nou maar op, Ruud. Daar gaat ik weer. Hoe was de begin? Wat was de begintekst? Weet ik veel. Roep maar wat. Wat kan jij er dan schelen? Ja. Schiet op. Zal ik eerst het slot even doornemen dan? Zal ik eerst Ja, daar kom ik hoor. En ik sluit weer af met mijn wekelijkse rubriek. Nee, kreet. Kreet. Ja, kreet, sorry. Nou, kom op. En ik sluit weer af met mijn... Dames en heren, met mijn wekelijkse kreet. Komt-ie. Doet, doet, doet. Doet, doet, doet. Ja, natuurlijk. Oh ja, natuurlijk. Ja, mijn fout, sorry. Week op week. Hoe was die ook alweer? Hoe was die? Oh ja, tuut. Tuut, tuut. Dames en heren, en ik sluit weer af met mijn wekelijkse kreet. Ja, komt-ie. Ben ik hem weer kwijt, hoor. Ja. Kan ik viewborden krijgen? Viewborden, ja. Hier, kijk. Kun je ze zien? Dat zou wel makkelijker wezen, natuurlijk, hè. Viewbord met tu. Daar gaat ik weer. Ja, daar gaat lekker. Dames en heren, ik sluit weer af met mijn wekelijkse kreet. Kreet. Wekelijks. Dames en heren, ik sluit weer af met mijn... Hier ik neem het nog wel even zelf door in de kleedkamer. Is dat niet beter? Ja, dat is voor iedereen prettiger, hè? Ach, we springen er zo meteen wel in, hè? Tuut. De groetjes van Ruud. Zo was die, hè? Ja, hij komt wel goed, hoor. Ja.
Dat is zo leuk, want zo gaat het toch in werkelijkheid. Zo heb jij er ook met die regisseur toch elke dag toch? Altijd. Dat is zo leuk op de neem, want er was verder niemand aanwezig in het hok. Dus ik sta helemaal alleen met die camera, zet je dan aan, loopt allemaal naar de rand, ga je dat wel monteren. Dus dat is heel erg leuk. Heerlijk, prachtig. Ja. Nou, dat is een heel raar programma, heel dubbel. Van de ene kant hebben we de allerleukste fragmenten van de Nederlandse televisie zo ongeveer gezien. Ja. De afgelopen tijd. En van de andere kant is het een heel serieus verhaal. Is AIDS voor jou iets abstracts of heb je daar een beeld bij? Nee, ik heb er wel mee te maken. Ik heb natuurlijk, of natuurlijk, ik heb een heleboel vrienden, heb ik wel verloren. Eén van heel nabij en vijf mensen die ik goed kende en die ook komen. Ja, dat gaat hard dan. Het gekke is dat we het hier in het Westen redelijk onder controle hebben, maar het verschil wat we in dit programma zien met de andere continenten is immens groot, hè? Ja. Ja, we hebben, wat dat betreft hebben ze hier nog geschoten dan, hè? Nog relatief goed. Ja. Nou, ik vond het een eer dat je je bijdrage wilde leveren aan dit programma. André, dank voor je komst. Zeer bedankt. Dankjewel. Het zal duidelijk zijn waarom onze steun aan Stop AIDS Now